Het was een noodkreet naar een signaal op de Congi regering. En je ziet dat aan de Miwan met jou, je hebt de opkomst gezien. Je ziet dat je een duidelijk aantal smaak bij de Jasotide. Voor eigenlijk tapablen dat ze regeren mee. En dat na eigenlijk dat die, if je de zeker dat we een soort crisis noemen, je de zeker dat die atteen kon trangen. En aangemiddelde Sanaman, 14e van de maand, dat de man aan Monimoro. Dat men denk ik kan kondig een lockdown zo aan bij inogi aan juiste informatie en inogi via de juiste kanalen, via de juiste media, waar we het officieel gaan vinden. Mensen hier achter gewoon, hoe pan je ons refidja gewoon? Want de VICAR een spoedconferentie en hij kon tegen dat er zijn drie nieuwe varianten. Dat zien we, hey, het is iets officieels. Maar in een kwart een televisieprogramma voor tegen, voor mek, iemand doen hun voor arki. In een zaken met arka televisieprogramma. Dus we zijn op de hoogte, dus tegen doen ze officieel, doe die dingen officieel. De opkomst, we zijn niet ontevreden, helemaal niet ontevreden. Ik begrijp het, vanwege lockdown, 2 uurtjes speling. We hadden een ander scenario gepland. Maar jammer genoeg, het was geen oorlog hoor. Het was geen oorlog, het is nog steeds een kreet dat angri ik hier nu. Toch? Een fetti zo kon je nog bij de man fetti voor weg met Chan, weg met Lise, weg met Dati. Nou, de zo weg als Kuja, Nanyang. Omdat boom voor Sanaman de noemde is dat daar ook zo een weekend ja. De no sapsa do nyang. Toch? Dus dat die de wans aan de man kon, meer nemen aan. Lockdown, lockdown. Vooral Perema liep dus maar in de steek naar Taki. Isap Taka ten trangen aan de. Kijk, ze klagen over regering Boutense, regering Boutense. Regering Boutense aten betrangen, maar de man bij praatpakket. De man bij koa bevolking tegemoet. Isap je toch dus code eerlijk naar onze rivieren. Je kan geen lockdown aankondigen. Dat is mijn punt. Je kan kondigen wat lockdown aan. Aan het moment Isap Tak boomvoersman op next voor jou. Isap Tak boomvoersani, boomvoersma, erokona lanti. En na weekend dit doe bepaalde extra sanis of café no extra money voor kan start a wikibaka bayenyang voor guaroko of payen bus guaroko dey no kan boycott de matap so afasi en mine fenta ka de fanoudu voor broko a freit voor uruso. Onze vrijheid is al een tijdje ontnomen, broer. Het moet een tijdje ophouden, want we zien niet welke kant we op gaan. Je ontneemt ons van onze vrijheid. Je komt met allerlei maatregelen, maar er komen geen zoete vruchten van. Dus we zijn moe van. Laat die mannen met andere, andere maatregelen komen. Laat ze die COVID-19 maatregelen of die protocollen herzien. Het is altijd de eerste groep die dat ding doet. Believe it or not. Met de dag. Amos wel aan. Schrijf het op. Eén ding wil ik dit aan die kleine groep hier meegeven. Vastberaden.
Zonder vrees. Vastberaden. Zonder vrees. Vastberaden. Zonder vrees. Hoor een groep bijeen. Eerst volgende lees. Ze een oproep kong. Neem je buurvrouw mee. Neem je buurman mee. En neem en de ouders wil ik verzoeken. Utek de lesboy voor nu qua straat die ook toe. Want het probleem is dat uno de ouders weer verwende jongboy toen zien. Ga op die hoeken nu en ga kijken om mijn boy klap op de oku IT67 knap, maar waar zijn ze nu? De goede niet nagesproken. Maar de boy voelen de verwentung zie, anders stonden ze hier. Daar ben ik afet afet ik de chief ding. Want mijn stak tangen nu want to young boy de, bij de ma is zorgen aan young boy plus M ching. A fout. Daarom gaan ze niet komen strijden, daarom gaan ze niet komen vechten. Want de man is bij pamper. De man is bij fire, de man is bij stroom, de man is heer die mij wakker biggie. Wat about die POC party dan? Die POC party? Ja, ik tak des mag moest charmen kong, ze moeten zich laten op mee pakken, oppakken. Kijk, we zien sowieso welke richting we opgaan. We zien dat de maatregelen voor de mannen werken nog aan vruchten af. Is het afgenomen, dus massa mee technako POC? Nee, het neemt alleen maar toe. Dat wil zeggen, de mensen hebben het niet geaccepteerd. Je moet met andere modellen komen. Kan een moro betere protocol. Niet eens protesteren, mogen we protesteren. Reden waarom men zegt COVID-19. Toch? Gaat men COVID-19 constant gebruiken terwijl men weet dat corona nooit meer weggaat? We hebben geen volksvertegenwoordiger. De VP heeft het duidelijk gemaakt. Waarom moeten we nog gaan stemmen? Toch dat we zeggen, de regering moest al lang met het protocol zijn komen van weet je wat, je mag protesteren, maar hou je aan zulke regels, dan mag je wel protesteren. Dat is dat die mij ondersteunen, aan democratie. Maar als je dat niet doet, en zolang ik actie afvergunning mijn keuren af, en zolang ik kon sturen ze de politie op je af, waar gaan we naartoe mee? Ik ga één ding zeggen tot slot. Wie slaapt in de democratie, wordt wakker in de dictatuur. Maar jullie gaan nu gewoon naar huis, toch? Ja, het is zo meteen lockdown. Dus afverantwoord dat die minotek tap mee moet is, maar we gaan nu opbreken, we gaan naar huis. Ik ga niet op